Lieve mensen, ik heb een voorstelling gemaakt, muziektheater, van dichtbij in twee culturen. In de voorstelling vertel ik mijn verhaal over hoe het is om een dubbelbloed te zijn. En ik zing liedjes van Connie van der Bos. Roosje mijn roosje, in Den Haag is een laan. Allemaal van die oude liedjes, maar in een nieuw jasje. Kom kijken, 10 juni, matinee in Ommoord. En anders 27 juni, een avondvoorstelling in Amsterdam. Liefste, kom thuis, doe het gauw, want het huis is zo stil, zo leeg zonder jou. Ja, je wil meer horen, hè? Maar dan moet je komen kijken. 10 juni, dan sta ik in Ommoord. Ja, en 27 juni sta ik in Amsterdam. Van dichtbij in twee culturen. Liedjes van Connie van der Bos, gezongen door mij, Leontien Freken. Kom je?